Pavirus! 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 Oh! Kijk pavirus, papa! Kijk papoes! Pavirus! Kijk daar! Hoe maar nog iets kan! Je dat staat! Ik kan nog niet weten! Hij gaat eruit toe, Jero! Hij gaat eruit toe! Pavirus! Pavirus! Je dat! Hallo maar, joh! Zijn eerste bok! Rover en om iets kind! Oh! Machine! Machine! Mana! Mana! Jera! Je phone, George. Pas op! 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 Pika! Machine! Hey! Machine!